Het neemt de hele morgen en een stuk van de middag in beslag voordat de tanks vanuit de loods op het schip takelen binnen. De kunststoftanks binnen 4 keer zo licht als die van metaal. De gevoeligheid van de wien en de grootte van de tanks maakt ze de operatie een uitdaging. Dan moet je wel heel goed organiseren en zorgen dat je de goede middelen hebt. Want je kan het wel goed produceren, maar vervolgens zal het ook heel zorgvuldig vervoerd en monteerd worden. Je moet de tank op een goede punt uitsteunen. Je moet kundige mensen erbij hebben. En je moet zorgen dat er geen schade ontstaat. Er zijn alle factoren mooi te doen heeft. De waarde van goed 1,2 miljoen euro is van groot belang voor Polem. Dat in 2011 nog troffen water een slimme brand. Die lag een groot pad van de productiehallen in die Jeske. Als je iets aan brand bij komen, dan is het dan wel een hoop kapot. En je moet het toch eigenlijk wel bezorgen dat je zaak een beetje goed organiseren kan. Dat is lastig. Gelukkig ben we daar wel in slagen. We hebben het marktsegment in ieder geval een beetje beter horen kent. En je zegt dat nice aan naar je halen en iedereen er een beetje inwerken. Dan zie je toch wel dat het weer de goede kant uit gaat. En we zijn hoopvol gestemd. Polem is de grootste producent in Europa van silo's en tanks, maken van glas en hars, dus ze neemt de composiet-silo's. De merk dat het bedrijf in opereert is net makkelijk. De dreige tijden in de agrarische sector spelen het bedrijf patten. En dat is net het enigste. Wat we zien daarin is het conventionele tanken in de merken. Hè? Dat ze toch altijd weer graag naar staal willen, dat het bekend is. Maar wij zeggen wel enorme kosten met composietmateriaal, met grote voordelen, dat wij daar duidelijk als partij wel in spelen kennen. Hoe vol zit de portefeuille op dit moment? De oude portefeuille zit vol tot de crisis. Er is nog wel een trossiekje. Het is nog wel even een trossiekje. Het bloedt elke dag het werkje.